Ik weet niet hoe het met jou is nu als je s'morgens wakker wordt, maar ik heb best wel last van slijm in mijn keel en een beetje een, uh, een rommelige stem, zeg maar. Dus echt met allemaal kraakjes en uh, piepjes soms. Nou heb ik astma waar ik medicatie voor gebruik, dus het is sowieso handig om te weten: mocht je puffers gebruiken, inhalators, dat je goed je mond moet spoelen daarna, zodat je in ieder geval niks achterlaat in je mondholte. Um, en het kan dus effect hebben op je stembanden. Maar als je gewoon gezond bent en nergens last van hebt, kan je nu ook meer last hebben van je stembanden en slijm erop omdat er zoveel airco aan staat en ik heb het soms ook op deze werkplek heb ik airco en echt met liefde maak ik er gebruik van ook al heb ik last daarna van mijn stem. En inderdaad merkte ik een dag of 1, 2 nadat ik in de airco had gewerkt dat ik een klein beetje keelpijn had waardoor je nu meteen denkt oh jee wat is er aan de hand. Maar het was maar één dag en een iets slechtere stem, en uh, dat komt omdat airco je slijmvliezen uit kan drogen. Dus het is goed om daar bewust van te zijn. Is het niet nodig? Zet hem gewoon lekker uit en zet een raam open. Dat heb ik nu ook, want het is toch wel ietsjes afgekoeld gelukkig. Maar heb je nou last van slijm, dan is de makkelijkste oefening om in de ochtend te doen om een beetje wakker te worden, je stem op te warmen, om even wat geluiden te maken, bijvoorbeeld. Dat doe ik ongeveer 2 3 seconden en dan adem ik weer rustig in. En dat kan je ook doen op de z z z de zoemende z, z het is beter om je mond te ontspannen hoor. Ik moet er altijd bij lachen omdat ik dat uh, wel grappig vind als ik dat zo naar mezelf zit te doen. Maar je houdt je mond eigenlijk het best zo een beetje ontspannen. Dat is beter. En je kan ook een liedje neuren hier, Bijvoorbeeld... Uh, Nou, dit is zelfverzonnen iets, maar uh, kies gerust een uh, leuk liedje uit, wat ik nu op dit moment eventjes niet kan bedenken natuurlijk. Maar als je een leuk liedje hebt of je hebt een muziekje aanstaan, dan kan je gewoon mee neurieën. En dan tussendoor slikken, dan trilt het slijm los van het neurieën en uh, de onregelmatigheden op je stembanden en eromheen. En op het moment dat je dan slikt of slokjes water neemt, dan kan je het wegslikken. En dan verdwijnt het. Wordt je stem helderder. ik merk het ook meteen al. Al doe je het maar een minuutje. En probeer niet te gaan kuchen. Want dat droogt die stembanden weer extra uit. Nou, dat zijn de tips van deze maandag. Fijne week!